Pets Place Surhuis de Veen heeft mij uitgenodigd om vandaag foto's van de dieren te maken. Heel veel honden, heel veel katten en soms kinderen met konijnen. Dat kan een foto van een hond zijn alleen, maar het mag ook een foto van een hond met zijn eigenaar zijn of met de kinderen. En dat is uw baan? Dat is mijn baan. Ja, daar kan je het heel druk mee hebben, kan ik je vertellen. Maar ook heel rustig. De ene keer is het heel rustig, de andere keer is het heel druk. We hebben hier ook wel eens echt dat mensen al een uur moesten wachten gehad. Maar nu moeten wij maar even wachten. Nu moet ik jullie even wachten tot er een hondje komt. Ja, dan kan ik je laten zien hoe het in zijn werk gaat. Oké. Nou, eerst maar een bakkie. Eerst maar bakkie doen. Kom op. Bakkie, kijk eens. Oké, jongen. Alsjeblieft. Dankjewel. En dit is de hoesvogel? Ja, dit is Pika. En ja, die woont hier al 7 jaar. Ja, het is wel apart, want wij hebben hem opgevoed. Maar hij wil meer aandacht van de klant. En als ik hem dan van die klant af wil pakken, dan gaat hij mij bijten. Want hij wil eigenlijk die aandacht voor hemzelf opeisen. Probeer me nou eens te pakken, Remco. Nee, dat moet niet. Nee, dat wil ik niet hebben. Zo in de vinger. Ja? Pika, kom eens. Kom maar, Pika. Kom maar bij me. Kom maar, Pika. Ja, is het En zo graag wil je bij blijven zitten. hè? Ja. Bemoei je er niet mee, zegt hij. Zo is het. Pika, kom. Jongen. Ik ga even dreigen. Ja. Zo loopt zo'n dag weer heel anders dan dat je denkt. Ja. 'S Morgens is altijd een aparte tijd. Mensen hebben boodschappen te doen en vanmiddag wordt het wel druk. Ja. Dus dit is hem. Dit is hem, ja. Ja, mijn werk aan, hè. Je werk aan? Ja, deze gebruik ik alle dagen. En hoe riet het? Geweldig. Ja, dat jouw eerste krijgt. Als het moeilijk is, dan kan je net meer lelijk worden, zeg maar. Nou, daarom druk ik nooit sassen in het verkeer. Ik vind het, als ze mij voorbij gaan, wuif ik altijd. We zijn iedereen wuif ik altijd. Dan gaan ze heel vaak voorbij? Ja, maar daar heb ik geen les van. Dat vind ik prachtig. Want ik krijg ze maar alles. Dat doet er mij net zo gek. Nou, er zijn auto's van 280, maar 280, of ik ken 280. En mij met 120, 130 ben je dan, volgens mij is er dan wat in de war. Of nee? Ja, nee? En hoe wordt het deze? Nou, dat zou ik juist nemen zien en dan spreek je ervan. Maar dan wil ik graag voor de wien, kan je dat ook even regelen? En wat is er nou het mooie om om in zijn hond te rijden? Het was ook iets moois. De dakken niet, maar dan kun je van alles erin stalen. En het geluid alleen al. Ja, ik vind het geweldig. En de herfst ik gewoon. Nou, ik rijd 40 hier aan, dus dan... 40 hier? 40 hier, ja.
Maar je had dus een werk aan en wat vrienden heb je nog meer dan? Een hek nog twaaien, toen dus ja, die eind net meer makker worden. Toen benauwde me dat wat en toen heb ik er een bij gekocht en die heb ik wat opknappen laten. Toen heb ik mijn zwager vrij dat de deel op zolder mocht, want die had wel meer spul op zolder. Nou ja, deze avond nog een binnen om die dan te gebruiken. Nou, we willen wel even zien, is dat mogelijk? Nou, dat ken wel dat mijn zwager dat dwammel dan van mij ken dat, tuurlijk. Mijn zwager dus. Dat is toevallig dat ik hier nog wel ben. Ja. Hij ging het er mooi bij. Dat niet, ja. En dan kan ik mooi zeggen dat er van onder niks verrot is. Dan ben je meer op mooi kleermars een hobby van je zwager. Ja, zo zwaar is het net al te vol, hè. Dat is het wel vol.